Waddles, ik u zo vertellen, daden van de grootste angsten van mannen, een bron van twijfel en schaamte die generaties mannen in stilte heeft gekweld, grotendeels berust, op een collectief illusie, erger nog, waddles ik u zo vertellen, dat onwetendheid over dit onderwerp elk jaar duizenden mannen, vooral na hun 60, naar zeer reële gevaren leidt, die niet alleen hun intieme leven, maar ook hun hele gezondheid kunnen verwoesten. Wat u denkt te weten over krode, mannelijkheid en veroudering is waarschijnlijk onjuist. En wat u niet weet, kan u doorkomen te staan. Ik ben hier niet om uw wonderkuren te verkopen, ik ben hier om het gesprek te voeren, dat uw arts misschien nooit de tijd heeft gehad om met u te voeren. Als geriater heb ik meer dan 20 jaar geluisterd naar de meest intieme ontboezemingen in de geheimhouding en veiligheid van mijn praktijk. Ik heb de wanhoop gezien in de ogen van sterke mannen, mannen die gezinnen hebben gesticht, carrières hebben opgebouwd, die beproevingen hebben doorstaan, maar die instorten door een geheime twijfel en knagende angst over hun eigen lichaam. Vandaag gaan we die stilte doorbreken. We gaan de waarheid onder ogen zien, want kennis is niet alleen macht, het is gemoedsrust, het is veiligheid. Blijf bij me, want wat ik u vandaag ga onthullen, zou wel eens de manier kunnen veranderen waarop u naar uw lichaam, uw gezondheid en uw toekomst kijkt. Laten we beginnen met de meest fundamentele fout, de oorsprong van alles, de obsessie met een getal, de mythe van de tyrannische lineaal. Laat me u vertellen over Jan Pieter. Op 70-jarige leeftijd beleefde Jan Pieter, een gepensioneerde postbode uit Utrecht, een tweede jeugd. Sinds 5 jaar was hij weduwnaar, en had hij de liefde hervonden bij een sprankelende vrouw, die hem weer zin in het leven gaf. Maar achter de glimlach en de etentjes in restaurantschool, en groeiende angst, Jan Pieter was doodsbang voor intimiteit. In zijn jeugd had hij zich nooit echt vragen gesteld, maar vandaag in het internettijdperk was hij in een helse val gelopen. Afbeeldingen, films, discussieforums, overal zag hij standaarden die hem onbereikbaar leken. Dus begon hij met een geheim en beschamend ritueel. Elke dag haalde hij in zijn badkamer een meetlint tevoorschijn. Hij maat zichzelf, keer op keer hopend op een ander getal, een getal dat hem zou geruststellen. Maar elke meting maakte zijn angst alleen maar erger. Hij vond zichzelf onder het gemiddelde. Hij was ervan overtuigd dat hij zijn nieuwe partner zou teleurstellen, dat hij geen man meer was. Deze obsessie hield hem uit zijn slaap, en bovenal doodde het elk verlangen, elke spontaniteit. De faalangst was zo groot geworden, dat hij intieme momenten begon te vermijden, onder het voorwendsel van vermoeidheid. De fout van Jan Pieter is die van miljoenen mannen. Hij vergeleek zichzelf met een fantasie, met een gemiddelde dat vervormd is door de entertainmentindustrie. De wetenschappelijke realiteit is veel bescheidener en veel geruststellender. Zeer serieuze studies, waarin de gegevens van tienduizenden mannen over de hele wereld zijn verzameld, hebben de echte cijfers vastgesteld. De gemiddelde lengte van een penis in erectie is ongeveer 13,8 geen 18,13 en de gemiddelde omtrek is ongeveer 13,6 ik met school. Bovendien meten de meeste mannen op de verkeerde manier. De standaard wetenschappelijke methode, genaamd beeldophebbende breast, erect links, houdt in dat men aan de bovenkant meet, van het schambeen tot het uiteinde van de eikel. Daarbij wordt licht gedrukt om de vetlaag samen te persen, die een deel van de werkelijke lengte kan verbergen. De meeste mannen die zich klein voelen, bevinden zich in werkelijkheid binnen de strikste norm. Voor Jan Pieter was deze simpele informatie, gedeeld tijdens een consult, als een elektrische schok. Hij realiseerde zich dat hij maandenlang zichzelf had gekweld om niets, vanwege een valse overtuiging,
Als u die naar mij luistert zich ooit door deze twijfel aangesproken hebt gevoeld, reageer eronder met een het. U bent niet alleen, maar de grote is slechts het topje van de ijsberg. Jan Pieters' obsessie met een getal maakte hem blind voor een veel verraderlijkere verandering die in zijn lichaam plaatsvond, een verandering die rechtstreeks verband hield met zijn levensgewoonten. Als deze simpele waarheid over de cijfers u verrast, wacht dan tot u het tweede geheim ontdekt, dat uw lichaam u na uw 60 verbergt, een stille vijand, die zich heel vaak in uw boord bevindt. Laten we overgaan naar ons tweede punt, de stille vijand op uw boord en de impact ervan op uw vasculaire gezondheid. Laat me u het verhaal vertellen van Marcel. Op 16-jarige leeftijd was Marcel, een voormalige chefkok uit Maastricht, een levensgenieter. Zijn hele leven had gedraaid om gastronomie. Rijke sauzen, vlees in korstdeeg, goede wijnen. Zijn pensioen had niets aan zijn gewoonten veranderd, maar sinds een paar jaar merkte Marcel veranderingen die hem zorgen baarden. Niet alleen de gewichtstoename of zijn iets kortere adem op de trap. Nee, de meest alarmerende verandering vond plaats in de intimiteit van zijn slaapkamer. Zijn erecties waren niet meer zo stevig, niet meer zo betrouwbaar. Hij had zelfs de visuele indruk van lengteverlies. Hij schoof het op de leeftijd, een fataliteit waartegen niets te doen was. Hij sprak erover met zijn vrienden, die grapten dat de leidingen niet meer waren wat ze geweest waren. Maar het was niet zomaar een kwestie van leidingen. Het was veel ernstiger. Tijdens een routinecontrole werd de diagnose gesteld, diabetes type 1, in een vroeg stadium. Zijn arts legde hem in eenvoudige bewoordingen een fundamentele waarheid uit die Marcel nooit had overwogen. Een erectie is geen spierfenomeen, het is bovenal een vasculair fenomeen. Het is een massale toevoer van bloed naar de zwaaigamen van de penis. Om dat te laten werken, heb je snelwegen nodig, geen verstopte landweghekjes. Jaren van een dieet dat te rijk was aan suikers en slechte vetten, waren begonnen de wanden van zijn slagaders te beschadigen. Atherosclerose, die beruchte vetplakjes, die de slagaders van het hart en de hersenen verstoppen, doet precies hetzelfde met de veel kleinere en delicatere slagaders, die de penis van bloed voorzien. Doordat de slagaders minder soepel en smaller worden, neemt de bloedstroom af. Het resultaat, minder stijve erecties en een indruk van minder volume en lengte, omdat het erectiele weefsel zich niet meer volledig met bloed kan vullen. Wat Marcel zag als een simpel teken van ouderdom, was in werkelijkheid een alarmsignaal, een kanarie in de kolenmijn. Een kanarie in de kolenmijn. Erectiestoornissen worden tegenwoordig door cardiologen beschouwd als een vroege voorspeller van hart- en vaatziekten. Een man die lijdt aan erectiestoornissen heeft een statistisch hoger risico om in de daaropvolgende jaren een hartaanval en beroerte te krijgen. Het probleem zat niet in zijn broek, het zat in zijn hele bloedsomloop. Marcel dacht dat zijn problemen beperkt waren tot wat hij zag. Hij wist niet dat de diepere oorzaak niet alleen zijn intimiteit, maar ook zijn leven bedreigde. Wat hij daarna ontdekte, is een les die niemand op de harde manier zou moeten leren. Als u denkt dat voeding de enige factor is, zal wat volgt uw perspectief op een andere veel zichtbaardere centimeter die volledig veranderen. Dit brengt ons bij ons derde punt, vaak over het hoofd gezien, maar met een immense psychologische impact, de centimeterdief die zich in uw buik verstopt. Het verhaal van Albert, sexy wezen, ja is verhelderend. Als voormalig vertegenwoordiger in Groningen had Albert zijn leven op de weg doorgebracht, met zakenlunches en weinig tijd
voor lichaamsbeweging, het pensioen had de zaken, in plaats van te verbeteren, verergerd. Omdat hij meer zat dan ooit, was hij in 3 jaar tijd bijna 50 kilo aangekomen, voornamelijk rond zijn middel. Op een dag terwijl hij in de spiegel keek, kreeg hij een schok. Hij had de duidelijke en beangstigende indruk dat zijn penis was gekrompen. Het was geen kwestie van prestatie, maar van puur uiterlijk. Deze perceptie ondermijnde zijn zelfvertrouwen op een manier die hij nooit had kunnen voorstellen. Hij voelde zich minder man, gekleineerd. Hij durfde zich niet meer al te klein voorzien. Hij durfde zich niet meer al te systematisch het lichte. Deze schaamte creëerde een afstand tussen hen, een onuitgesproken spanning die bijna 40 jaar huwelijk had gebroken. Albert was niet het slachtoffer van een werkelijke krimp, maar van een verwoestende optische illusie. Het fenomeen is goed bekend bij artsen, het wordt de verborgen of begraven penis genoemd. De ophoping van vet, bij het schaambeen, waar men de buizen doodde. De basis van de peniskacht. De penis is niet van grote verandering. Schatten dat een man bij een gewichtstoename van 10 tot 50 kilo centimeter zichtbare lengte kan verliezen. Dat is enorm. En de psychologische impact is net zo reëel wanneer het verlies anatomisch zou zijn. Voor Albert was het begrijpen hiervan in openbaar. Zijn arts legde hem uit dat de oplossing niet lag in een magische pil of een cosmetische operatie. Het verliezen van dat buikvet zou niet alleen zijn. Albert begon met een dieet en een wandelprogramma. De eerste verloren kilo's verbeteren. Maar een andere gewoonte, die hij als volkomen onschadelijk en zelfs ontspannen beschouwde, bleef zijn seksuele gezondheid in stilte smotteren. Het is een gewoonte die miljoenen mannen elke avond delen, vaak op hun balkon in hun tuin. Als u geschokt bent door de impact van gewicht, bent u niet voorbereid op wat komen gaat. Met u vertellen over Robert. Op 7-jarige leeftijd had deze gepensioneerde ambachtsman Rotterdam en door de zon gelooide ten eeltige handen van een leven vol olie. Hij had ook een een klein pleziertje dat ik mijzelf op mijn leeftijd niet kon zeggen, maar dit kleine pleziertje was hem al duur komen te staan. Een chronische bronchitis, een aanhoudende hoest en sinds een tiental jaar een ernstige erectiestoornis. Medicijnen zoals sildenafil werkten bijna niet meer. Erger nog, Robert had iets anders opgemerkt.
zijn penis presteerde niet alleen minder goed, hij leek, anders, minder soepel, minder elastisch, alsof een deel van zijn vitaliteit was verdwenen. Het geval van Robert illustreert perfect de verwoestingen van tabak op de seksuele gezondheid, verwoestingen die veel verder gaan dan alleen de bloedsomloop. Elke trek van een sigaret overspoelt het lichaam met duizenden giftige chemicaliën. Nicotine is een krachtige vasoconstrictor, dat wil zeggen dat je de diameter van de bloedvaten vernauwt. Stel je voor dat je je tuin probeert te besproeien met een slang die iemand constant knijpt. Dat is precies wat de sigaret doet met de slaghouders van je penis, maar dat is niet alles. Chronisch roken veroorzaakt ook structurele. Het leidt tot fibrose van de erectie weefsels, het beroemde zwellichaam. Dit weefsel, dat een soepele en rechtbare spons zou moeten zijn om zich met bloed te vullen, wordt steviger, vezeliger, het verliest zijn uitzettingsvermogen. Als gevolg hiervan kan de penis, zelfs met voldoende bloedtoevoer, zijn maximale grootte in erectie niet meer bereiken. Er is een reëel verlies van potentiële lengte en volume. Bovendien is tabak een belangrijke risicofactor voor de ziekte van Peyronie, een aandoening waarbij littekenweefselplakken zich in de penis vormen, wat een kromming en vaak pijn tijdens de erectie veroorzaakt. Robert, die dacht te ontspannen, heeft letterlijk en geleidelijk een van de meest doorbloede organen van zijn lichaam versticht en verstijfd. Ik zie in de regime nog steeds bij me zijn. Reageer met een tweet als dat het geval is en deze informatie u aanspreekt. Deze verhalen, zoals dat van Robert, zijn moeilijk om te horen, maar ze zijn essentieel. Ze zijn het menselijke gezicht. Het is om deze vitale verheden te delen, om de taboes te doorbreken, die levens verwoesten in stilte en schande. Dat ik dit als u vindt dat dit gesprek belangrijk is, dat een vader, een echtgenoot, een vriend of uzelf kan, dan nodig ik u uit deel uit te maken van onze gemeenschap. Abonneer u nu en activeer de meldingen. Deze simpele, gratis, buff, tinleid, die geproefd, die letterlijk de koers van uw veroudering zou kunnen veranderen. Die letterlijk de koers van uw veroudering zou kunnen veranderen. Die letterlijk een betrouwbaar antwoorden zou kunnen bieden. Stoppen met roken was een eerste stap voor Robert, maar hij werd geconfronteerd met een ander gevolg van zijn verleden, die beruchte kromming, die zich begon te manifesteren en die geslachtsgemeenschap bijna onmogelijk maakt. Deze aandoening komt vaker voor dan men denkt. En wat als ik u zou vertellen dat bepaalde die we misschien elke dag in goed vertrouwen inneemt voor anderen, die we hieraan zouden kunnen bijdragen of uw seksuele functie op een andere manier zouden kunnen bijdragen. Wacht maar tot uw volgende ziet. Dit brengt ons bij ons vijfde punt, een gevoelig maar onmisbaar onderwerp, de bittere pil. Op wanneer het voorgeschreven medicijn een deel van het probleem wordt. Het verhaal van Bernard is dat van zeer veel mannen van zijn generatie. Op 70-jarige leeftijd was deze formaal die woont wordt een ogen die woont wordt dan of nou gezegd zijn medicijnen voor hoge bloeddruk. Hij vertrouwde zijn arts en trok zijn behandeling nooit in twijfel. Toch was zijn libido al een enkele jaren op een dieptepunt. Het verlangen was verdwenen en als het zich
Hij had het toegeschreven aan depressie, leeftijd, verdriet, nooit meer zou hij het verband hebben gelegd met die kleine gekleurde pilletjes die hij elke ochtend slikte. Hij schaamde zich te veel om er in detail over te praten met zijn arts en stond met een vraag. Wordt er onder de realiteit is de dat is een feit. Sommige anticonvulsiva, zoals beta-blokkers, op de bloedtoevoer naar de penis verminderen, op het zenuwstelsel inwerken, op een manier die een erectie bemoeilijkt. Antidepressiva, met name die uit de SSO-familie, dat ze het liefst andere medicijnen, zoals anxiolytica, slaapmiddelen, op bepaalde prostaatbehandelingen, kunnen ook een impact hebben. De bedoeling hier is absoluut niet om u te zeggen dat u met uw behandelingen moet stoppen. Dat zou ongelooflijk de boodschap is de volgende. Als u hem niet precies over uw moeilijkheden vertelt, door veel aandoeningen bestaan, door veel aandoeningen bestaan, door veel soms kan een eenvoudige neem de lijst van al uw medicijnen mee naar uw arts en stel de vraag duidelijk. Kan een van deze behandelingen mijn intieme bestaan er alternatieven? Bernard durfde uiteindelijk te praten. Zijn arts die begripvol was, kon zijn bloeddrukbehandeling aanpassen en zijn antidepressivum veranderen naar Hersentermolecule, waarvan bekend is dat het minder impact heeft. Binnen een paar maanden vond Bernard een deel van zijn verlangen en zijn vermogens terug, maar een andere kracht, onzichtbaar en krachtig bleef zijn zelfvertrouwen ondermijnen, zijn eigen gedoe. Wat er tussen uw twee oren gebeurt, is net zo belangrijk als wat er onder de gordel gebeurt. Als u verrast was door het effect van medicijnen, zal wat volgt u nog crucialer zijn. We komen bij het zesde punt, misschien wel het meest subtiele en krachtigste van allemaal, die innerlijke tieren, de prestatie. Michiel, 66 jaar, had net zijn vrouw verloren, naar een lang ziekbed. Na een jaar van diepe rouw moedigden zijn vrienden hem aan om uit te gaan, om mensen te zien. Zo ontmoette hij een lieve en begripvolle vrouw bij zijn boekenclub in Leiden.
table ooze, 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 table ooze. Hij had al meer dan 25 jaar geen relatie met een andere vrouw gehad. En als hij zou van wat zou ze van hem denken? Deze gedachte speelde voortdurend door zijn hoofd. De avond dat ze samen waren, liet zijn lichaam hem in de steek. Er gebeurde niets. De erectie kwam nooit. De vernedering, hoewel zijn partner uiterst vriendelijk was verschrikkelijk. Vanaf die dag ontstond er een vicieuze cirkel. Elke nieuwe poging werd voorafgegaan door de panische angst om te vallen. En juist die angst garandeerde het vallen. Michiel was in de val van circogene erectiestoornis gelopen. Wat er met Michiel gebeurde, is een perfect logisch neurochemisch proces. De erectie is afhankelijk van het parasympathische zenuwstelsel, dat geassocieerd wordt met ontspanning, rust en plezier. Angst, vrees, stress activeren, het sympathische zenuwstelsel, dat van vechten of vluchten. Dit systeem geeft adrenaline af in het bloed, en adrenaline is de ergste vijand van de erectie. Het veroorzaakt vasoconstrictie, het tegenovergestelde van wat nodig is om bloed naar de spieren, het hart en de hersenen te sturen, ter voorbereiding op gevaar. Wanneer uw hersenen de seksuele prestatie zien als een examen dat moet worden gehand, of een gevaar dat moet worden getrotseerd, overspoelt het uw lichaam met hormonen die een erectie onmogelijk maken. Eén enkele mislukking kan voldoende zijn om een lus van angstige anticipatie te creëren. De man plaatst zichzelf in de toeschouwersmodus. Hij observeert en beoordeelt zichzelf, in plaats van moment te beleven en te voelen. De oplossing is niet chemisch, maar psychologisch. Het gaat via communicatie met de partner, via ontspanningstechnieken, via mindfulness, en soms via de hulp van een therapeut of een seksuoloog. Men moet leren de oordelende hersenen uit te schakelen om het sensuele lichaam weer aan te sluiten. Michiel begreep dat hij zijn geest moest heroveren, voordat hij zijn lichaam kon heroveren. Maar in zijn zoektocht naar een snelle oplossing, liep hij in een laatste val, een wonderoplossing, die online werd verkocht, en die hem bijna duur kwam te staan. Het is de gevaarlijkste fout van allemaal, en duizenden kwetsbare mannen bezweren ervoor. Blijf bij me om deze ultieme valstrik te ontdekken. We zijn nu bij de zevende en laatste cirkel van de heel, het gezang van de siren, de valse beloften van het woord. Joris, 87 jaar, en gepensioneerde Eindhoven, voelde zich gekleineerd door alle veranderingen die we hebben besproken. Hij was moe, een beetje depressief, en zijn intieme leven lag stil. In plaats van erover te praten met zijn arts, deed hij wat velen doen. Hij zocht naar oplossingen op internet. Hij werd gebombardeerd met advertenties voor natuurlijke pillen die keiharde erecties en extra centimeters garandeerden. Beschaamd en wanhopig bestelde hij een flesje. Na een paar dagen behandeling begon hij hartkloppingen en hevige hoofdpijn te krijgen. Hij had de tegenwoordigheid van geest om te stoppen en er eindelijk over te praten met zijn cardioloog. Analyse van de pillen onthulde dat ze een ongecontroleerde en veel te hoge dosis van een chemisch derivaat van sildenafil bevat. Totaal onverenigbaar met zijn hartmedicatie. Hij ontsnapte op het nippertje aan een ramp. Niet ontmoedigd, kocht hij vervolgens een goedkope penispomp op een buitenlandse website. Zonder enige medische instructie gebruikte hij deze met te veel druk te lang. Het resultaat: een pijnlijk hematoom over de hele penis en microlysis.
die op de lange termijn nog meer fibrose hadden kunnen veroorzaken en zijn situatie onomkeerbaar hadden kunnen veroorzaken. De markt voor oplossingen voor vergroting en seksuele prestaties is een ongereguleerd wilde westen dat gedijt op de schaamte en wanhoop van mannen. Deze natuurlijke pillen zijn in het beste geval onwerkzaam placebo's op basis van kruidenpoeder, in het slechtste geval extreem gevaarlijk, omdat ze niet aangegeven chemische stoffen bevatten die hartaanvallen, beroertes of dodelijke medicijninteracties kunnen veroorzaken. Apparaten zoals extenders of vacuumpompen hebben een medisch nut in een aantal zeer specifieke gevallen, zoals non-prostaatoperatie, maar ze moeten altijd worden gebruikt op voorschrift en onder toezicht van een uroloog. Bij verkeerd gebruik kunnen ze permanente schade aan zijn bloedvaten en weefsels veroorzaken. Er bestaat geen enkele pil, geen enkele crème, geen enkel wonderapparaat dat vrij op internet wordt verkocht en dat de grootte van een volwassen penis op een veilige en significante manier kan vergroten. Dit is een waarheid die voor sommigen moeilijk te accepteren is, maar ze is essentieel. In deze valtrappen betekent je gezondheid, of zelfs je leven, riskeren voor een belofte die slechts een coma is. Joris heeft veel geluk gehad. Zijn ervaring herinnert ons eraan dat men in de zoektocht naar een snelle en geheime oplossing vaak het grootste gevaar vindt. Maar wat moeten we dan doen? Zijn we gedoemd om deze veranderingen zonder iets te zeggen om de moed op te geven? Absoluut niet. Nu we de fouten die we niet moeten maken in detail hebben bekeken, laten we het eindelijk hebben over de weg die we moeten volgen. Laten we het hebben over de echte oplossingen, de gezonde, vaardige en effectieve stappen om de controle terug te nemen. De eerste en belangrijkste stap is een radicale verandering van perspectief. Seksuele gezondheid staat niet op zichzelf. Het is de directe weerspiegeling van uw algehele gezondheid. Een gezond lichaam, een sterk hart, schone slaggedders en rustige geest, dat zijn de ware pijlers van een bevredigend, intiem leven op elke leeftijd. Het doel moet niet zijn om te lijken op de man die u op uw fancy was, maar om de gezondste en meest levendige versie te zijn van de man die u vandaag bent. Concreet, wat kunt u vanaf morgen doen? Ten eerste, praat. Doorbreek het taboe. De eerste persoon om mee te praten is uw partner. Druk uw angsten, uw twijfels uit. Zult vaak verrast zijn te ontdekken dat uw partner veel meer bezig is met de emotionele connectie, tederheid en intimiteit dan met een prestatie. Intimiteit is veel meer dan penetratie. Herontdek strelingen, massages, communicatie. De tweede persoon om mee te praten is uw arts. Durf de vragen te stellen. Durf uw symptomen nauwkeurig te beschrijven. Het is geen teken van zwakte. Het is een teken van moed en van het in eigen hand nemen van uw gezond. Ten tweede, werk aan uw levensstijl. Dit is de krachtigste en meest duurzame oplossing. Adopteer een mediterraan. Drink aan fruit, groenten, vette vis en voedsel oliën. De effectiviteit ervan voor de cardiovasculaire gezondheid en dus voor de erectiele gezondheid is bewezen. Beweeg. Een simpele stevige wandeling van 30 minuten verbetert de bloedsomloop in het hele lichaam, ook daar waar u het nodig heeft. Als u gewicht te verliezen heeft, vooral rond de buik, maak er dan een prioriteit van. Elke verloren kilo is een overwinning voor uw hart, uw zelfvertrouwen en uw intieme gezondheid. En alstublieft, als u rookt, zoek hulp om te stoppen. Het is het mooiste cadeau dat u uw slaggedders en uw toekomst kunt geven. Ten derde, verken de gevalideerde medische oplossingen, maar alleen met een zorgprofessioneel. Als de oorzaak van uw erectiestoornis medisch is,
Bestaande tegenwoordig effectieve en veilige behandelingen. Pette verfremmers, zoals sildenafil, tadalafil, zijn voor velen zeer effectief, maar ze vereisen een recept en een voorafgaand hartonderzoek. Voor andere gevallen bestaan er intraveneuze injecties of andere therapeutische oplossingen. Als het probleem psychologisch van aard is, kunnen een paar sessies met een therapeut of een seksuoloog de situatie te blokkeren en de angstcirkel doorbreken. Samen niet om hulp te vragen. Men gaat toch ook naar een fysiotherapeut voor een pijnlijke knie. Waarom zou men geen specialist raadplegen voor een functie die zo essentieel is voor het welzijn? Hier is dus een duidelijk actieplan. Maak een afspraak voor een volledige gezondheidscontrole met de nadruk op het cardiovasculaire systeem. Maak een lijst van al uw medicijnen en bespreek deze openlijk met uw arts. En beloof uzelf om nooit een behandeling of wonderoplossing op internet te kopen. Uw gezondheid is meer waard dan dat. We hebben vandaag een lange weg afgelegd samen. We hebben met de zonkracht moeilijke waarheden onder ogen gezien en hoop ik en geopend naar een gezonder en rustigere benadering van mannelijke veroudering. Het lichaam verandert, dat is een natuurwet. Maar lijden, schaamte en gevaar zijn geen fataliteit. Ze komen voort uit onwetendheid en stilte. Als dit gesprek u van nut is geweest, als het bij u resoneerde of u aan iemand deed denken, dan is onze missie deels geslaagd. Deel deze video met een man in uw omgeving, een broer, een vriend, uw vader, uw echtgenoot. Dit simpele gebaar kan een dialoog op gang brengen die een leven redt, een relatie of die simpelweg een geheime angst verzacht. Zorg goed voor uzelf. Vergeet nooit dat uw waarde als man, als partner, als mens niet in centimeters wordt gemeten. Ze wordt gemeten in de vriendelijkheid die u biedt, in de wijsheid die u deelt, in de stille kracht die u belichaamt en in de liefde. Wees mild voor uzelf. De race gaat verder, saf verder, saf ver.